another man. Welkom allemaal bij deze nieuwe podcast, de Disney Dads. Voor onze grote vakantie hebben we hem ook al opgenomen. En toen hadden we beloofd dat na deze vakantie, dat ik hem gewoon met Jenno weer zou oppakken om het over deze vakantie te hebben. Dus welkom terug, Jenno. Daar zijn we weer! Ja, alsof er niks is gebeurd. Nee, inderdaad. En deze keer heb jij een hele verhalenbundel mee, hè? Of dat hoop ik toch? Ja, nee, zeker. Zeker. We hebben van tevoren afgesproken, we gaan ongeveer een half uurtje maken, dus ik kan lang niet alles vertellen. Nee, natuurlijk niet. Ja, nee. Maar hey, we gaan kijken hoe ver we komen. En we moeten natuurlijk ook nog dingen overhouden voor buiten deze uitzending om natuurlijk, hè? Ja, en je hebt nogal je vlogs, hè? Je hebt heel veel materiaal. Hoeveel uren aan materiaal heb je gemaakt, ruwe schatting? Nou, om alvast even een beeld te geven. Ik heb in totaal ik heb 3 verschillende camera's mee gehad. En ik heb in totaal voor 1,5 terabyte aan videomateriaal. En dat is... ik heb genoeg materiaal om het komende half jaar elke week een half uur video te posten. Dat is heel veel. Ja. Dat is heel veel. Dus elke dag kan ik 2 video's van maken. Ja, en de video die duurt bij jou tegenwoordig een half uurtje, hè? Nu met die Disney-vlogs. Ik probeer dat, maar ik heb net een video geüpload die volgens mij, als ik deze video upload, de zondag erna live komt, die gaat bijna naar het uur toe. Ik heb het niet korter kunnen houden. Justin, jij hebt daar niet genoten, je hebt daar gewerkt. Ik heb gewerkt, zeker. Ik heb gewerkt. Nee, ik heb gedocumenteerd. Ik heb voor mijn... uiteindelijk, dat doen jullie volgens mij ook. Je documenteert voor je gezin. En het is leuk als andere mensen het ook leuk vinden en willen volgen. Maar daarvoor wil je het ook goed doen. Ja, en in de eerste plaats doe je het natuurlijk voor jezelf. En je merkt vanzelf dat het leuk gevonden wordt door anderen. En zij kijken en ze vinden het leuk. En dat geeft jou moed om weer verder te zetten. Hè? Dus op die manier is het cirkeltje, blijft dat draaien. En, ja. Zeker. Misschien wel leuk om daar meteen mee te beginnen, want daar hebben we het de vorige keer niet over gehad. Jullie maken ook video's. Voor de mensen die nu voor het eerst kijken. Jenno heeft samen met zijn vrouw Jolien en zoontje Jules een YouTube-kanaal. Die zal ik hieronder ook linken. En jullie vloggen elke dag, al een paar jaar lang. Intussen zijn we bijna, denk ik, 8 jaar aan het dagelijks vloggen. En we zitten al bijna 11 jaar op YouTube te bengelen met van alle soort filmpjes. Maar onze dagelijkse vlogs zijn, denk ik, 8 jaar geleden gestart ongeveer. Ja. Mm-hmm. Of misschien al wat langer. Ja. Hoe doe jij dat? En dat is dan wel leuk, nerds onder elkaar een beetje. Volgens mij mag ik dat wel zeggen. Hoe combineer jij dat filmen tijdens vakantie, maar ook gewoon tijd hebben voor je gezin om er bewust van te genieten? Want heel veel mensen zeggen tegen mij van, ja, maar je filmt zoveel, maar dan geniet je toch niet van je vakantie en dan mis je toch zoveel. Ik merk dat zelf niet zo, maar ik ben heel erg benieuwd hoe jij daarnaar kijkt. Je moet de rol van de regisseur, de scriptlezer, de acteur in jou helemaal loslaten. Als je dat kan doen en volledig jezelf kan zijn, onscreen, zoals je ook bent in het echt, dat is een kunst. En ik zeg niet dat dat vanzelf is gegaan, ook niet bij ons. Als je onze eerste vlogs kijkt, is dat wel allemaal gescript en is dat wel allemaal mooi in het gareel lopen. Vanaf het moment dat je dat kan loslaten, dan merk je dat je geen druk meer ervaart tijdens het filmen. En vanaf dat je dat dan hebt, dan gaat het vanzelf. Je groeit daarin. En op den duur wordt die camera jouw allerbeste vriend, waardoor je niet het gevoel hebt dat je aan het werk bent. Hè? Dus of dat je bezig bent. Dus het is eigenlijk gewoon... ik leef nog altijd, ik geniet nog altijd tijdens het vloggen. En vanaf dat je dat hebt, dan is het eigenlijk geen moeite meer om die camera erbij te nemen. En dan gaat het vanzelf eigenlijk. Wordt op een gegeven moment wordt het gewoon een verlengde van jezelf. Kijk, jullie vloggen natuurlijk dagelijks, dus voor jou is het helemaal wat normaler. Ik merkte wel bij mezelf dat hoe langer ik in de vakantie zat, hoe normaler het wel weer werd. Je hebt elke dag ook gefilmd natuurlijk. Ja. Dus op een gegeven moment merk je wel, dan gaat het als vanzelf. Dan gaat het praten ook als vanzelf. En dat is in het begin,
helemaal met die eerste reisdag en zo was het wat lastiger. Ja. Maar ik denk dat vanaf de eerste dag dat we op de cruise gingen, dat het toen als vanzelf ging. Het enige wat ik wel persoonlijk merkte was mijn FOMO, zoals ze dat noemen, werd wel groot. Want ik had wel zoiets van, ik wil dit en dit allemaal wel goed en mooi vastleggen. En dat was wel heftig. Ja, kijk, dat heb ik dan weer niet meer in mij. Als ik bijvoorbeeld nu een pretpark doe, en ik kan maar de helft of een kwartje doen, dan is dat ook maar zo. En dan breng ik het ook maar zo in beeld. En ik denk ook niet dat onze community verwacht dat wij daar gaan documenteren zoals we zouden een archief samenstellen of zo. Allee, het is niet dat we... we gaan graag eens naar de Efteling. Het is niet dat we daar ieder nieuw bordje gaan filmen of zo. Als we er langs lopen en we passeren het, nemen we het mee in de vlog. Maar we gaan het niet op zoek naar en dan specifiek naartoe gaan. Ik snap wel bij jou dat je daar heel graag wou zijn, maar volgens mij heeft dat ook meer te maken dat je daar echt ook wel gewoon wou zijn. Ja, nee, maar het is ook zo. Helemaal, we hebben dan de Disney Wish Cruise gedaan. Ja, en dat is iets van, ja, dat doe je voor het eerst. En we hebben van tevoren natuurlijk al genoeg beelden gezien van andere mensen. En dan heb je dat wil ik ook vastleggen. En dan heb je al een beeld van, ik wil dat zus en zo gaan doen. Het mooiste voorbeeld is de Sail Away Party. Dat is, het zegt het al, op de dag van de Sail Away, dus de dag dat je vertrekt, hebben ze een mooi showtje. Die is op het hoofddek. Tenminste, als het goed weer is. Is het niet goed weer, verplaatst het naar binnen. Maar wij hadden geluk, het was mooi weer. Maar dan moet je je voorstellen, om 4 uur, tussen 3:30 en 4 heb je eerst een safety drill. De muster drill noemen ze dat. Daar moet iedereen naartoe. En dan leggen ze uit van wat gebeurt er als het schip dreigt te zinken of wat dan ook. Wat moet je dan doen? Daar moet iedereen naartoe. Maar vervolgens is tussen 4:15 en 4:30 heb je altijd die Sail Away. Dus je moet je voorstellen, iedereen gaat eerst naar die muster drill. Pak een beetje 3000 man. En als die muster drill klaar is, wil iedereen naar boven naar die Sail Away party. Dus je kunt je de chaos voorstellen. En als je mij een beetje kent, weet je, ik wil heel graag vooraan staan, want ik wil de mooiste beelden hebben. Dus bij dat soort dingen merkte ik wel, dat was een bepaald stukje FOMO, adrenaline, stress wat wel naar boven kwam op zo'n dag. Ja, ik snap helemaal wat jij bedoelt. Ik heb dat in de loop der jaren wel meer en meer losgelaten. Dus misschien komt dat ook nog ooit wel eens bij jou van... we gaan het hier een beetje losser doen. Ja, nee, maar dat is denk ik ook... 1, het moet in je zitten. En 2, is het ook een stukje ervaring aan doen. Ik snap heel erg, als je elke dag filmt, dan word je er misschien ook wel wat makkelijker in. Dan is het gewoon zoals het is. En dat is ook prima. Ja, we hebben ook toen wij in Amerika waren, hebben we ook gewoon soms wel eens een dag gehad dat we niet eens aan de 10 minuten vlogmateriaal kwamen. Gewoon omdat we niet veel de camera erbij hebben genomen en ook wat meer hebben genoten van de dingen rondom ons. En dat was maar een kortere vlog. Wij werken heel graag naar 10 minuten vlogs per dag. Ja. Gewoon ook ik zit daar al aan te denken, terwijl ik het aan het opnemen ben, van ik moet dit ook allemaal weer monteren. En AI doet het nog altijd niet voor jou. Er zijn heel veel goede AI-toepassingen, maar een vlog monteren, dat moet je nog altijd vanuit je hart kunnen doen. Anders steek je daar je ziel ook niet meer in en dan is het niet mooi. Dus ja, ik doe het altijd zelf, elke video. En ja, als je dan elke dag meer dan 3 uur kwijt bent aan ene video, dan gaat het vroeg of laat eens mis als je dagelijkse vlogger bent. Dus daarom, ik denk niet dat je dat heel goed kunt volhouden. Want ik zou dat niet kunnen. Nee. Ik vind het fijn dat ik nu van elke dag 2 video's kan maken van een half uur. En dan werk ik ook meteen in het forum. Dus ik heb nu voor 4 weken in het forum heb ik al video's gemaakt. En dat werkt een stuk rustiger. Ja, en ook heel veel respect dat je dat hebt gedaan. En heel mooi ook trouwens dat je het allemaal deelt, want het is wel heel leuk om naar te kijken. Dankjewel. Ja. Maar goed, we zijn nu dus een heel wat maanden verder alweer sinds ons vorige gesprek. We hebben nu allebei Disney World redelijk vers in ons geheugen zitten. Ja, we kunnen erover babbelen alsof dat we babbelen over een nieuwe eettent bij ons in de buurt eigenlijk. Hè? Ja, nee, het zit nu gewoon vers, we weten het nu allemaal nog.
Ja, en dat kan je niet zo dikwijls, hè? Want ik weet niet hoe het bij jou en jouw collega's of bij jouw vrienden, bij jouw familie zit, maar het is volgens mij, of in ieder geval bij mij, in mijn omgeving, is het niet zo makkelijk om eventjes over Disney World te gaan chatten. Nee, wij zitten wel redelijk in een Disney community. Dus we hebben ook wel veel naaste vrienden die ook wel Disney World gangers zijn. En toevallig, net toen wij terug waren, gingen andere vrienden van ons ook daarheen. Dus we hebben Aha, nog een stukje napret meegemaakt met kerst. Dat was ook heel tof om te zien. dat is leuk. Dus nee, dat is echt heel erg tof. Maar ja, allerlei veranderingen toch wel sinds voor ons 2016. Ja, kan je het eventjes opsommen wat er allemaal nieuw is sinds jouw vorige bezoek? Nou, als we het puur hebben over attracties en themawerelden, was Pandora was nieuw. Star Wars Ja, Galaxy's Edge was nieuw voor dat ons. zijn, dat zijn twee attracties, hè? Bij Ja, Avatar en bij Star Wars. ja, klopt. En ja, dat was echt heel erg meegevallen. Dat was echt, ja, eh, indrukwekkend. Ik bedoel, als dat de Ja, standaard is voor wat de komende jaren nog gaat komen, dan kijk ik daar heel erg naar uit. Dat was ja, ja, ja. echt briljant gewoon. Kan je niet beschrijven, hè, hoe dat in elkaar zit. Je kan dat gevoel gewoon niet uitdrukken. Zelfs niet op film, zelfs niet als je erover vertelt. Je moet het meemaken. Ja, ja, want ook dus, als je kijkt naar Pandora, wat nu toch volgens mij in 2017 geopend is, dus dat is toch alweer 8 jaar terug. Ehm, hoe nieuw dat aanvoelt, dat vind ik ook wel heel knap. Dus je ziet ook dat onderhoud wordt echt gewoon goed gedaan. Ehm enige wat ik persoonlijk minder vond, maar dat kwam misschien ook door de tijd waarin wij zijn gegaan, is dat Animal Kingdom sluit vaak heel erg vroeg. En is het bijna onmogelijk om Pandora in het donker te zien. Ja, het was al een probleem toen wij er waren, Justin. Dus het is echt iets. Ze houden dat park maximaal, als je geluk hebt, een uurtje nog open in het donker en dan is het gedaan. Maar Ja, in de meeste gevallen sluit het nog voor het donker wordt. ja, en dat vind ik zonde, want juist dat gebied schreeuwt erom om in de avond gezien te worden. Absoluut. Ja, Dus ik denk zelfs als ze dat goed zouden bedenken en bekijken, zouden ze gewoon zelfs aparte ticketjes kunnen verkopen voor alleen maar die World of Pandora. Die zitten ver genoeg van al die beesten. Dat zouden ze perfect alleen kunnen openmaken voor avondopeningen en nog een apart ticket voor verkopen. Het zou elke dag quasi uitverkocht zijn, ik weet het zeker. het zou inderdaad heel goed kunnen. Want ik denk, wat ik zeg, dat vond ik zonde. Ja, Ehm, ik snap het. maar ook dingen die nieuw waren als in gewoon puur beleving. Hetgene wat ik altijd tegen had op Disney World, en dat is, daar maak je voornamelijk mee als je on-property verblijft, zijn de bussen. Waarbij je, eerder was het wel zo dat je vaak, en de bussen waren heel vol. En als hij vol was, moet je best lang wachten tot de volgende komt. Dat was dit keer Ja. niet. Ze gingen Ah, achter elkaar gingen ze door. Je hoefde nooit lang te wachten. En de bussen werden ook niet zo vol gepropt als dat ik in mijn geheugen had. dat is goed. Dat is echt heel goed. Dus ik heb nog vaak genoeg gestaan hoor. Begrijp me niet verkeerd. Maar het was niet zo erg als dat ik in mijn hoofd had. Ja, ik heb in de Ehm, vorige podcast bij jou toen verteld dat ik wat tegen het Disney Transport... Dat ik ik ervan hou, van het Disney Transportation System, maar dat ik er ook een soort van ja, haat-liefde verhouding mee heb. Omdat ik ja, soms denk dat ik daarmee langer onderweg ben dan met de gewone auto te nemen of een Uber of zo. Dus ja, Waar ze ik doen liefde voor trucjes. heb, want je hebt nu haatliefde. Ik heb nu over liefde voor de transportation, is de Skyliner. Ja, ik snap het. Ik, Ja. ik had eerst gedacht van, nou, weet je, dat het staat niet mooi. En dat vind ik nog altijd wel, als je van die grote pilaren hebt midden in die resorts. Wel ja, dat is nodig. Maar het transportsysteem, dat werkt wel niet zo goed. Dat is Hmm. zo goed uitgedacht en het werkt zo soepeltjes. Nee, dat is echt een grote aanwinst voor de parken.
Ja, en het is ook redelijk duidelijk. Hè? Je komt aan van punt A naar punt B en tussendoor kom je geen obstakels meer tegen. Hè? Een bus die kan nog altijd wel eens in een file terechtkomen, die kan nog eens in pannen vallen. Hebben we ook al gezien. Ja, die hondos ook, maar Ja. daar gaan we niet van uit, dat je daar in de lucht hangt te bengelen. Maar zo'n bus heeft veel meer onverwachte zaken met zich mee, dat zo'n gondel volledig opvangt. Ik denk dat dat ook de grote drijfkracht is geweest om dat erdoor te schieten. En inderdaad, het is een zeer goede investering geweest. Ja, nee, dat was echt perfect. En nee, over het algemeen, ik was even vergeten hoe leuk ik Disney World vond. Mhm. Maar nu ik er ben geweest, denk ik, ja, ik heb de liefde wel weer teruggevonden. En heb je ook al meteen ook weer zo'n gevoel van ik wil weer terug binnen afzienbare tijd? Of Ja, is het van weer goed geweest voor een langere tijd? nou ja, goed, binnen afzienbare tijd is het natuurlijk altijd relatief. Het is niet, dat weet jij ook, het is niet de meest goedkope reis om te maken. Dus Nee. daar moet zeker voor gespaard worden. Maar we hebben plannen om binnen nu en zeker 5 jaar wel weer terug te gaan. Toch wel, ja, Ja, ja. De ja, kriebels zijn dus wel gebleven. ja. Er zijn nog wat andere plannen, maar die bewaar ik voor een andere video. Aha, Die hoor jij later nog wel. oké. Maar er zijn genoeg plannen tussendoor om de Disney-honger te stillen, om het maar zo te zeggen. Een vraag waar ik echt wel het antwoord op wil weten is: hoe heb jij het ervaren om dan van die Disney-bubbel op zee naar de Disney-bubbel in de hotels te komen? Hoe vond jij het verschil in gastvrijheid, in beleving, restaurant misschien, eten? Ja, Was dat een groot verschil? nou, ik heb wel van tevoren heb ik mensen horen zeggen van je hebt in Disney World heb je deluxe resorts, daar heb je ook verbleven. Dus je weet hoe de Ja, gastvrijheid is, hoe de service is. Uh, maar die mensen zeggen ook, als je op een Disney cruise zit, is het nog weer next level. En ik heb nooit in een deluxe resort geslapen, niet in Disney World althans. Alleen in Parijs. Maar ik denk wel dat ze gelijk hebben. Het is echt overal wordt aan gedacht. Je komt niks, maar dan ook niks tekort. Je hebt een hele persoonlijke benadering. Dat begint al bij degene die je kamer onderhoudt. Dus je housekeeping. Bij ons was dat één vrouwtje, die was dan steeds verantwoordelijk voor onze kamer. Dus die zorgde in de ochtend ervoor dat de bedden weer netjes werden opgemaakt. Dat het stapelbed van de jongens weer netjes werd ingeklapt. En in de avond, terwijl jij in je diner zat, zorgden ze er ook weer voor dat alles weer klaargemaakt werd voor de nacht. Er werden chocolaatjes gelegd op je kussens. Alles werd netjes ingestopt. dat heeft een benaming, hè? Zo avond klaarmaken. Ik kan het nu niet opkomen. Ja, Het ik heeft een weet. naam, hè? Ja, klopt. Ik weet ook Night. even niet. Ja. Ik ga het opzoeken en dan plaats ik het hieronder. Er is een benaming voor, dat klopt. Ja. Maar dat Ehm, doen ze dus ook niet in de deluxe resorts, vooral duidelijkheid, bij Disney, nee, hoor. nee, Nee, want want... hier, ze ruimen echt alles op. Als je die dingen niet helemaal netjes hebt liggen, zij zorgen dat het allemaal weer netjes staat. Kijk, wij deden altijd wel ons best. Wij vinden het niet fijn als we een hele chaos achterlaten en dat iemand anders het opruimt. Zo zitten wij gewoon niet in Nee. elkaar. Maar weer als mijn kabels niet helemaal netjes lagen, dan zorgden zij er wel voor dat de kabels weer netjes lagen als ik terugkwam. Dus dat is wel gebeurd. Dat moet ik eerlijk toegeven. Ja. Maar dat is dus al het begin. Ga je eten, dan heb je je vaste obers. Die zijn ook toebedeeld echt speciaal voor jouw tafel. Ik denk dat iedere ober misschien een 6, 7-tal parties onder zich heeft die moet bedienen. Dus er is best wel veel persoonlijke aandacht. En die ober die blijft ook voor de rest van je verblijf op de boot jouw Blijft die bij ober? jou? Die Aha. gaat van restaurant naar restaurant met je mee. Je hebt een ober die je bestellingen opneemt voor het eten. Die ook de aanbevelingen doet van de kaart. En je hebt nog een assistent-ober die je drankjes opneemt. Het gaat daar zo ver dat de eerste avond was het al zo. Nou, dan vragen ze wat wil je drinken. En als ze weten, hey, dat bestellen ze een paar keer, dat vinden ze lekker. De volgende avond, als jij in het restaurant komt, staat dat drankje al op je tafel.
Chic. Ja. Nog een mooi voorbeeld. Jaden kreeg een gewoon glas appelsap de eerste avond. En Levi kreeg zijn appelsap in een mooie hersluitbare beker. Jaden wou dat ook. Ja. Nou, daar deden ze niet moeilijk over. Jaden die wou het zelf overschudden. Nee, laat staan. Ik doe het voor je. Hij overschudde. De volgende avond, Jaden kreeg het meteen in zo'n beker, zijn appelsap. Super, ja. Als wij de jongens wilden helpen met het snijden van hun vlees, nee, dat mocht niet. Dat deden zij. Dus zij gingen voor de jongens, gingen ze het vlees snijden. Zo ver gaat dat. Wauw, dat is inderdaad wel iets heel bijzonders. En als ik me niet vergis, heb je ook een restaurant met, waar je enkel maar kan komen als adults only-achtig Ja, iets. klopt. Dus je kan op dat moment zeggen van ik ga de kinderen brengen naar een soort van children garden iets. Heb je daar gebruik van gemaakt? Of, Ja, Cindy en ik, de hele reden dat we deze reis hebben gemaakt was omdat Cindy en ik 12,5 jaar getrouwd zijn dit jaar. En, Proficiat nog eens. Dank u. En nou, om dat extra te vieren hebben wij een brunch gereserveerd bij Palo. Dat is het restaurant voor 18 plus. En dat is ook iets waar je voor moet bijbetalen. Dus eigenlijk de rest van je diner is bij de prijs inbegrepen. Hier betaal je extra voor. Maar daarbij merk je, als het nog niet beter kan, dat de service nog iets chiquer is. Het is daar meer fancy. Ook de gerechten zijn wat meer fancy opgemaakt. En dat gaan jullie ook allemaal nog zien in de video. Maar het is wat meer upscale, zeg maar. En de jongens zijn in die tijd inderdaad allebei naar hun kidsclub gegaan. Tegenwoordig is het zelfs zo op de cruise dat je ook bij de gewone restaurants de kinderen krijgen altijd als eerste een maaltijd. Dus daardoor kunnen zij er lang over doen, maar ze kunnen ook eerder klaar zijn. En er is zelfs een moment, als jij volgens mij de late dining hebt, dat je kunt zeggen dat de kinderen zich op een bepaalde plek op een gegeven moment allemaal moeten verzamelen. En dan worden zij door een begeleider meegenomen naar de kidsclub. En dan kun jij rustig verder eten, geniet van je maaltijd en na het eten kun je ze ophalen. Dat hebben wij niet gedaan. Nee. Maar ik begrijp het, ja. Ja, jullie zijn natuurlijk ook de all-in-one family, dus ik snap ook wel dat jullie ook wel graag alles samen blijven doen op die ene avond na natuurlijk, want daar hebben jullie vast wel van genoten, denk ik. Zeker, nee, dat was heel erg fijn. Of wij het een volgende keer weer zouden doen, omdat je betaalt er best wel wat extra voor, dat weet ik niet, maar ik vond het wel fijn om meegemaakt te hebben. Wat was de rekening? Vertel het mij. Nou, het moet ik zeggen, het was een brunch. Het was all you care to eat, zoals ze dat zo mooi zeggen. Drank zat erbij in en dan betaalde je $55 per persoon. Nou ja, dus plus tip is het ongeveer $140-$150, zeg maar. Voor Disney-normen best oké. Best oké, daarom. Dus daar is niks van te zeggen, want de kwaliteit was ook echt supergoed. Je kreeg heel veel te eten. Dus nee, maar meer, het neemt toch best wat van je tijd in. Als je zoiets doet, tijd die we ook anders hadden kunnen besteden. Ik ben blij dat we het nu gedaan hebben. Ik had het echt niet anders willen doen. Maar ik weet niet of ik het de volgende keer weer zou doen. Nee, dat begrijp ik. Het is misschien ook meer echt zo één keertje en dan hebben we het gehad en blij dat we er zijn geweest, maar het hoeft niet nog een keer. Ik begrijp het op dat punt ook wel. Kan je misschien ook vertellen hoe het dan eraan toe ging wanneer je naar de Disney parken ging? Daar heb je uiteraard ook veel gaan eten. Hoe zijn die zaken verlopen? Over het algemeen heel goed, maar wij hadden een quick service dining plan. Dus we hebben heel veel quick service meals. Gewoon met de pre-order, gewoon via de app al vooruit je eten bestellen. Dat is echt top trouwens. Dat scheelt heel veel tijd. Ja. Dus je gaat gewoon je tafeltje zoeken. Je bestelt aan tafel via je telefoon en je haalt het op. Nou, echt beter kan niet. Ja, en geweldig ook dat het allemaal in één systeem zit. En dat is nog steeds niet in Parijs. Alles zit mooi in een systeem. Dat systeem weet hoeveel vouchers dat je hebt. Je hebt geen papieren dingetjes. Het zit allemaal in die app. Die app die rekent dat mooi en keurig af met die vouchers die je hebt. En klaar is Kees. Je kan je eten afhalen op de tijd die zij zeggen. En het kwam altijd mooi uit bij ons bezoek in ieder geval. Ja, nee, dat was echt heel top. We hebben bij Via Napoli pizza gegeten. Als altijd heel goed. Goede service. We hebben 1 mindere ervaring gehad. Dat was bij Ohana in de Polynesian.
Daar hebben we het ontbijt gedaan. Maar we hadden laat ontbijt. We hadden pas plek om 11:15. Dus het was wel wat later. Alleen het eten was goed. Dus er was niks op aan te merken. De service was daar alleen helaas wat minder. De ober die was een beetje gehaast, gestrest. Niet erg vriendelijk. Niet wat je bij Disney mag verwachten. Dus dat was wel heel jammer. Helemaal, ja, je telt daar best wat geld voor neer. Ik bedoel, alles bij elkaar ben je een dikke $200 kwijt. Dat is niet niks voor een ontbijtje. Nee, absoluut, ja. Dus persoonlijk vind ik ook wel dat je dan wat mag verwachten. En dat was helaas niet zo. Dus ja, heel door mis. Tafels naast ons zagen we andere obers lopen die wel echt goed hun best deden. Met die mensen die hadden geluk, daar was het allemaal perfect. Bij ons niet. Ja, kan gebeuren. Ja, zeker wel. Wij hebben eigenlijk niet zoveel eerder dan jou eigenlijk ook daar gaan eten. En bij ons is het eigenlijk zeer goed meegevallen daar. Vonden we zelf de beste plek voor te gaan ontbijten. Want we zijn op verschillende plaatsen gaan ontbijten met bediening. En Ohana blijft eigenlijk onze favoriet. Ik kan heel goed voorstellen dat een ober jouw ervaring kan laten misgaan. Maar dat is misschien toch nog wel eens een tweede kans waard of zo. Ooit nog eens. We zijn even kijken, het allereerste jaar dat we naar Disney World gingen, hebben we daar ook ontbeten. En toen was het perfect. Dus we weten ook hoe het wel kan. Dus nee, we gaan nu niet zeggen, nee, Ohana was slecht. Nee, Ohana was niet slecht. De service die wij hebben gehad, want dat wil ik erbij vermelden, die wij hebben gehad, die was gewoon niet goed. Nee, ja. En soms, en dat kan ik me wel inbeelden, dat soms weegt op die obers, is het ook gewoon zo. Ik bekijk het dan als ik heb zelf ook een koffiehuisje, dus ik bekijk het dan misschien even wat zakelijk. Eigenlijk ben je daar een klein onderdeel van een heel groot tandwiel. Je komt binnen in het tandwiel en je draait mee. Is je cirkeltje klaar, dan moet jij zorgen dat je eruit bent, want die nieuwe wil daarin. En als jij dan op de een of andere reden, door hun misschien zelfs, niet op tijd je tafeltje hebt gekregen, dan zit dat tandwiel al verkeerd te lopen. Dan zit je eigenlijk al halverwege. En je moet dan nog een heel cirkeltje draaien in jouw hoofd, maar in hun hoofd moet je na een kwartje er alweer uit. Dus die beginnen zenuwachtig te worden. Dat weegt ook op de bezoekers natuurlijk. En op de gasten, moet ik zeggen. En uiteindelijk krijg je waarschijnlijk daardoor een slechte service. Bovendien, die figuren komen ook nog eens. Dus die garçons, die weten heel goed. Ja, Pluto moet nog aan hun tafel komen. Mickey moet nog komen. Lilo en Stitch, die moeten ook nog bij hun aan de tafel geraken. Als die foto's niet gemaakt zijn, gaan die mensen niet weg. Nee. Dus ja, dat loopt daar volgens mij soms heel lekker gesmeerd. Maar wanneer je ongeluk hebt, zit je ergens in dat tandwiel verkeerd. En dan zit je eigenlijk op een schopstoel en willen ze jou zo snel mogelijk weer buiten. En dat zal jij gevoeld hebben. Ja, nee, dat was inderdaad het geval. En dat was jammer. Maar ja, zoals ik zei, het is één ervaring geweest. En dat mag de vakantie zeker niet in de weg zitten. Nee, Het was verder echt, ja, ik zou willen zeggen, wel echt een perfecte vakantie. Ik had niks anders gewild. Het is gelopen zoals het is gelopen en het was goed. Ja, en volgens mij mis je nog een paar grote kleppers, hè? Want je hebt nog Mickey en Minnie... help mij! Mickey en Minnie's Runaway Railway. Yes! Die dus. Heb je naar de nieuwe show gaan kijken van The Little Mermaid die er is? Of, Nee, hebben niet we gedaan. geen tijd voor gehad. Klinkt stom, hè? Jammer. Als je daar zo lang bent. Ja. Maar nee, het is er niet van gekomen. Guardians of the Galaxy, Cosmic Rewind, dat was echt de topper. Dat was voor ons gezin de favoriete attractie van de vakantie. Die was heel tof. Tron werd ook heel goed ontvangen. Vonden we ook heel erg leuk. In het donker kunnen doen of daglicht? Nee, daglicht. Omdat als het donker was, wilden we heel graag Happily Ever After. Hadden we nog niet gezien. Hebben we nu gedaan. Ja, dat is schitterend. Ik zei ook tegen Sin, ik vind drones bij zo'n avondshow leuk. Maar ik vind dat vuurwerk wat ze daar hebben, dat geeft toch dat beetje extra. Die knal, dat gevoel, die geur, daar kan heel weinig tegenop voor mij. Ja, dat is echt een Amerikaanse show, puur sang. En inderdaad, in Parijs hebben ze het heel mooi met die drones. Maar in Amerika, daar mag er net wat meer vuurwerk zijn, precies. Of net wat meer knallers. En ik geef jou daar volledig gelijk in. Ja, absoluut. Dat maakt het echt mooier.
En de nieuwe avondparade, jij hebt hem nog niet gezien. Starlight, echt geweldig. Ja. Goeie parade. Ja, dat miste dat park echt wel, hè. Een avondparade, een avondshow Ja, ging ik zeggen, maar echt gewoon die mooie avondparade. Dat mist eigenlijk ieder Disneypark. In Parijs hebben het ook... hebben het eigenlijk al terug? Nee, hè? In Parijs ook nee, niet. Hè. Nee, ja, nee, nee, alleen nu met kerst hebben we even de kerstparade ook in het donker. Dus dat hmm, vult het een beetje in. Maar nee, nou. geen Main Street Electrical praktijken voor prijs. Wie Een weet komt... andere vraag... Oh, sorry. Ja, nee, Ja, zeg ik maar, zeg zeg maar. Wie wie weet... weet komt het ooit. Maar Ja. dat zou mooi zijn. Maar ik zie het op de korte termijn, zie ik het daar niet gebeuren. Nee. Heb je al je snackcredits opgekregen? Ja, ja. Goed. We hebben alles opgekregen. Dat is een Onze, dingetje, hè? ja, onze laatste 2 maaltijdcredits hebben we gedoneerd aan mijn nichtje en haar man. Die waren daar ook. Ah, Dus die hebben we daar gegeven. En we hebben onze laatste snack credits opgemaakt aan van die hele grote zakken met popcorn. Want dat vonden we toch wel heel lekker. En nee, die hebben we goed besteed. Dus haha. alle credits waren op. En heb je popcorn gegeten in Canada? Nee. Heb je Justje. gezegd? Ik weet het. Je hebt het gezegd. Ik heb het niet gedaan. De enige speciale popcorn die je in het park kan krijgen, is daar. En je hebt er nog op heel veel andere plekken, maar met je refill... Heb je refill bucket Ja, genomen of niet? Ja, ja. ja. Met je refill bucket krijg je hem dan voor $1 en zoveel daar Het is, gerefilled met speciale popcorn. tegenwoordig is het omhoog gaan naar $2. Het Oh, was sorry. 1,50. Het is nu Ja. $2 geworden. Ah, kijk, ja, voor $2 een volledige popcorn bucket met Canadese, ik denk dat maple syrup over de popcorn is. Ja. Super lekker. Maar je bent het vergeten, of het kwam er niet van? Ja, nee, ik ben het gewoon vergeten. Er stond zoveel op mijn Ah, lijstje. En ja, als je zin spreekt, zal ze hetzelfde zeggen. We hebben daar zoveel gegeten. We hadden nog zoveel meer. Maar onze maag is maar zo groot. Er ging maar tot ja, zoveel in. tuurlijk, Het ja. is zoveel lekker, zoveel te doen. En ja, er is maar zo weinig tijd en je maag is maar zo groot. Dus je moet keuzes maken en dat hebben we ook gemerkt. Wat ik als afsluiter nog wel even meegeven. De volgorde die we hebben gedaan van eerst cruise en dan Disney World. Ik kan hem iedereen aanraden. En Ja, waarom? Juist omdat je op de cruise, voor mijn gevoel, toch nog wel het meest rustig aan kunt doen. Dus dan kun je een beetje bijkomen van je vliegreis. Wel een dag van tevoren aankomen. Dat sowieso. Dat je een dag van tevoren al een beetje kunt bijkomen. En op de laatste ochtend, als je er af moet, moet je meestal rond 8 uur moet je al van het schip af zijn. Nou, had er niet aan moeten denken om dan met zo'n stemming weer naar het vliegveld te moeten. Mogelijk met een hele dag wachten op je vlucht. Wil je niet. Nu gingen we lekker naar de cruise, naar het park. Daar hadden we nog een volle week plezier en dat was top. super. Ja, ik hoor het. Het is iets dat ook heel hoog op onze bucketlist staat. Dus als het er ooit van komt, willen we ook heel graag op die manier eens een Disney-vakantie inplannen naar Amerika. Dus echt starten met de cruise en dan, of omgekeerd, maar wel die twee samen. En zo'n beetje doorzetten. Hè? Dus van de ene bubbel naar de andere. En ja, toch wel die Disney-magie helemaal over je heen laten komen. Ik vind dat een van de mooiste dingen op aarde. Ja, nee, maar dat is het ook. Maar ik hoor het al. Het begint daar dus ook al te kriebelen, het cruise. Ja, zeker wel. Ja. En ik heb ook, en dat heb jij misschien ook gedaan, want die is ook nieuw sinds jouw vorige bezoek en ook was ook nieuw voor mij. Ik heb zo eventjes een moment genomen om naast Walt te zitten bij Epcot. Ja, dat was Jij mooi. ook? Ja, dat was echt Ja. heel mooi. Nee, dat Ja, beeld is echt heel goed gedaan. hij zit zo te kijken. En dan zit hij zo te kijken naar zijn project dat hij nooit zelf Werkelijkheid heeft voor zien je. Nee. verwezenlijkt worden. Maar hij zit er wel in een heel mooi, levensgroot standbeeld. Ik kan er echt naast zitten. Hij Ja, kan arm omheen slaan, bij wijze van spreken. En ja, ik heb dat gedaan. En ik heb Jolien en Jules even in het restaurant laten zitten. En die waren aan het eten en ik was van vroeger klaar. En ik ben even naast die Walt zo gaan zitten. En ja, ik weet het niet. Op de een of andere manier voelde dat voor mij zo'n beetje therapeutisch. Of dat voelde gewoon iets van...
ja, man, het is toch wel allemaal dankzij jou dat we dit allemaal Het mogen voelde wel beleven. heel dichtbij, hè? Maar Ja. heb je dat in de avond ook gedaan? Want ik vond het in de avond, in het donker, vond ik het nog extra speciaal voelen. Ja, ik heb het overdag gedaan, dat gaan zitten. En ik heb er s'avonds ook langs gelopen. En Ja, inderdaad, het is heel mooi verlicht allemaal. Ze hebben daar ook wel enorm hun tijd voor genomen om dat te rebranden. Want bij ons bezoek daarvoor, in 2023, was het al 1 jaar dat ze daar constructies aan het doen ja, waren. En net wanneer wij er nu kwamen, ons laatste bezoek dus, was het net geopend. Dus ze hebben 2 jaar. pak 3 jaar denk ik, want het was al een jaar, het Ja, was nee, al lang klopt. voorbij. Ja, 3 jaar bezig geweest om dat helemaal te rebranden, dat plein. En ik vind het nog altijd dood en doodzonde dat er geen fontein is, want nu ben ik aan het mierenneuken, hè, maar er is geen fontein meer voor die bal, of achter die bal, het is maar hoe dat je het ziet, achter die bal was vroeger een hele mooie fontein. Ik heb ze nooit kunnen zien. Ik vind dat zo spijtig, maar vroeger was er ja, zo'n nee, je stomme... hebt nu Een dat hele plantenbak. kleine fonteintje heb je nu. Een plantenbak. Ja, ja, maar je hebt nu daarvoor een soort klein fonteintje met dat glas. En er Ja. zit al wat water, maar het is niet de fontein. Nee. Het was echt een gigantische grote fontein. Ik hou van fontein. Ik ben een Ja, fonteinenman. Als ik een fontein zie, dan moet ik het gevlogd hebben. Dus ik vond dat zo spijtig. Er zit wel eigenlijk voor zo'n fontein... Allee, ik hoop echt ooit dat ze er toch eens budget voor vrijmaken. Het was toen een moeilijke tijd. Ik snap het, coronajaren en dergelijke. Maar had daar toch gewoon geen bloembak van gemaakt. Maar een mooie fontein. Kom maar, jongens. Dat moet er breng toch de wel een fontein keertje terug. zitten. Bring back the fontaine, please. We maken er een Wie? hashtag van. Kijk, Ik denk dat er zeker nog mensen zijn die daarvoor voor oh, zouden gaan. vast. Ja, ja, Nee, zeker. ja. Dus volgens mij zit het een beetje door de tijd heen. Ja, Maar het was leuk om zo weer bij te praten. Om ja, wat absoluut. ervaringen te delen. En wie weet wat de volgende gaat zijn. Ja, wie weet wat. Ja, ik weet. Momenteel blijven we een beetje op Belgische en Nederlandse bodem, wat ons betreft dan toch. Wij hebben in de tussentijd wel de pretparkkriebels teruggevonden. We waren die zo'n beetje verloren, omdat onze Jules, ten eerste, hij is nog maar 4. Dus alle voorgaande jaren waren zo wat tropenjaren voor ons. Dus we hebben nu echt wel weer terug zo die pretparkkriebels terug. En we hebben nu een abonnement genomen op de Efteling. Dus, ja. Jullie zijn een beetje naar ons thuispark gegaan. Ja, echt wel. Ja, voor ons is het ook maar een uurtje rijden. Ons officieel thuispark is eigenlijk Bobbejaanland, dat is achter de Ja. hoek. Dat moeten we officieel zo noemen, want dat is echt achter de hoek. Thuispark is... Wat is eigenlijk de definitie van thuispark? Is dat Het park waar je thuispark dichtstbij is woont? Of? ja, ik vind een thuispark meer het park wat voor jou als thuis voelt. Ah, ja, oké. Ja, En dat was voor ons wel een hele lange tijd is dat de Efteling geweest. We hebben ook abonnement gehad. Dus ja. nee, dat was wel echt ons thuispark. Ja, wij hebben er nu al pas een abonnement, dus voor ons is alles nieuw natuurlijk. Ja. En wij proberen ook, als we er gaan, gewoon een klein stukje van het park te doen en helemaal niet de volledige beleving te doen, zoals je daar maar anders voor 1 dagje in een jaar bent. Dus we proberen het heel rustig en stelselmatig te doen en proberen het zelfs 1 keertje per week te bezoeken. En tot nu toe, maar we Is hebben het het gelukt, hè? abonnement we hebben het abonnement maar sinds september en tot nu toe verveelt het niet. Dus Nou, ja, dat is ja, mooi. ja, Laten we dat volhouden. En ja. wie weet zit er in 26 wel een bezoekje samen in. Dus dat gaan we zien. Ja, zeker. We willen zeker samen afspreken. En wat we ook natuurlijk naar uitkijken, en dat is dan heel kort dat ik nog even wil zeggen, is dat, wat het is vandaag, op de dag dat we het hier opnemen, is bekendgemaakt, die World of Frozen. Eindelijk krijgen we die ride, die hoe lang al in Epcot staat? Sinds 2016, dus 9 jaar. We krijgen een 9 jaar oude attractie met vernieuwde animatronics. Dat moet ik er Dat wel hebben we bij wel. zeggen. Maar dus voor de rest krijgen we gewoon een ritssysteem van 9 jaar oud. Met hetzelfde thema, dezelfde liedjes, waarschijnlijk dezelfde stemmen, met waarschijnlijk gecombineerd Franse stemmen. Ja, er ik bang vrees voor. er toch wel voor. Ik vrees Ja. ervoor. Heb je de aankondigingsvideo gezien of niet? Ja, ik heb het gezien. En, Die was in het Frans, hè? Ja, nee, maar ik ben fan van het gebied wat er gaat komen. Ik vind de attractie ook mooi, maar nee, het ging me uiteindelijk niet om de attractie, maar het gaat om het gebied. Ik ben heel benieuwd hoe het is om daar rond te wandelen. Ja, En daar zij kijk hebben ik het het meest naar uit.
ja, ze hebben het echt ook gewoon nodig. Ze hebben echt een hart en ziel, een Disney-feeling nodig in dat park. Het Disneyland-park, dat weten ze, dat hebben ze daar al. Daarom krijgen we daar ook al 29 jaar geen nieuwe attractie meer. Maar dat Studiospark, dat moest echt iets krijgen waardoor je die vibe krijgt. En ik hoop dat ze met die nieuwe gate, die lange laan, met dat water, met dan uiteindelijk dat Frozen gebied en met later, dat weten we nu ook al, een Lion King gebied, dat ze daar dan wel een volle beleving kunnen geven en echt een Disney-vibe naar boven kunnen brengen. Ik hoop het. Ik wens het ze ook toe, want ze hebben het nodig. Zeker, zeker. Dus, maar goed, dat gaan we zien. En misschien is dat wel het volgende waar we het over gaan hebben. Inderdaad. Als we daarheen Leuk gaan. om jou weer ja, zeker wel. Leuk om jou ook weer gesproken te hebben. Zeker. Mensen, iedereen heel erg bedankt weer voor het kijken. Geef een likeje als je deze video leuk vond. Abonneer je op onze beide kanalen. En ik zie jullie graag de volgende keer weer terug. Dus tot de volgende. Doei doei. Dag.